Hoeveel bar maak je erin dan? 12 bar. Dat is net wat. Oh, speelt het wedstrijd eerst met de tingen, ja. Oh, nou, dat is al. Is er een steen in? Maar zak in het. Mag ik even helpen? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En check. Hoi. Hoi. Hoe weer het op school? De eerste dag weer naar de vakantie. We hebben het eruit. Ja, en jongens, ik kreeg wat leuks van zaken. Want dan? nou, die is nou nog op school, maar ik helde Ildo op en toen bracht er me dit al. De schoolfoto's. Nou, ik denk dat word je toch wel correct even zien. Hè? Nou, dit is de fotowedstrijd. Te keer op Stjenne. Ik vond zelf dissen wel heel leuk. Het is op een boek lezen. Zo schattig. Zien we hier nog meer? Maak even weer rond. Dissen. Wie zaken gewoon in de klas. Een soort van pasfoto. En zaken zittend. En de klassenfoto. En dan heb ik nog hier van Ilda. Even zien. Ja, schattig jaren, hè? Ja. Zie je dan? Oh. Meisje. Op een, ja, de meisje aan ik wel zien. En dat is Chit. En dat ze light. Die vind ik schattig, ja. En op een auto ken ik nog een klassenfoto. Dus, maar ik kan een keuzes maken. Maar ik denk dat ik alles maar gewoon digitaal bestellen. En dan kan ik het nou ja, op Instagram en Facebook zetten. Maar eigenlijk vind ik ze al heel wel leuk. Dus goed slagen. Maar vrolijk. Het is echt heel mooi waar. Hildo hier het keukentje een beetje klaarzetten, hè? Dus kunnen we daar maar wetten griemen. En ik had een frozen zwembadje. Zullen we daar aan een keer wetten in doen? Wacht, ik zal Zie ik je doen op. Ja, dat je En de bikinis wat dan even om? wist, ik had het zwembadje en daar ga ik een zwembad. Echt weer dezelfde? Ja. Nou, dat is dat toevallig. So beautiful. Ja, juster. Hetzelfde wat erop zit. Dat had hetzelfde printje. Ja. Ja. Maar nou aan de bikini maar om, denk. Dat is van de flamingo's en eten en drinken. En daar had je toen een zwembadje van en een zwembaan. Ja. Ja. Oh shit, daar had ze hem. Shit, maar ze even zien, Lois. Oh my. Zo schat. En dan doet dan een beetje lauw warm wetter in. Dus ik net eerst koud. Oh! Jongens, Oh, wat fijn. Ik nog een bal zit erbij. Een bal. Ja, een beachbal. Ik moet eigenlijk nog even het hamsterhokje meidje. Dus dan moet je mee op een hamsters passen. En een hamster mee het hark. Ja, maar je mee oppassen, want anders naaien ze uit. En ik ga je nog even, let op, dat vind ik wat minder leuk, al je wask. Mag ik eigenlijk nog opvouwen. Maar dat stel ik eerst nog even uit. Het is heel te mooi waar voor de was. Het is al je waskje en droeg. En dan net opvouwen en in de kast. En eerst dit maar even vullen en de bandjes in de bikinis. Ik heb lekker mee wetten, want het is lekker warm waar. Even goed insmarren. Ik zet de zonnebrand aan pakken. Dus via net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou, ik zal even naar de loods. Even bij de compressor. Ik ben lekker lui. Want als ik dit al hier opblazen, heel hak op in hollen voordat het midden begint. En Jaren zullen vooral je even insmarren. En de zwempakjes onder keer aan lekker zwemmen. Nou, dan zit het erop. Die weet je het mooi helpen. Ja, goed nou. Oh maar joh. Hoeveel bar maak je erin dan? 12 bar. Dat is net wat. Wat hier? Ja. Ja. Even oppompen, denk ik. Het is echt zwembadbaar, hè? Wat? Dus, oh, leuk man. Cool. Nou, wie zal even een batterie? Nou, hier maar even een mooi hoekje, meidje, dacht ik, zeg. Zo. Nou, wetter laden. Nou, vul hem maar. Lekker warm wetter, ik denk. Is het heet? Nou, is net heet. Nou, mevrouw, nog een ierskaarten, ja? Een ierskaarten. Komt-ie. En dat koud? Ja. Dat is koud, hè? Ja, dat is wel lekker. Nou, is nog hier een hel. Laat hier maar even zien. Lois helpt ook op mijn filmpje. Lois helpt ook. Hey, chef. Ja. Dat raam ik bij.
Ik ga weer in jullie. En de laatste. En die is vol. Nou, Ik denk dat je erin gaat dat hij dan misschien wel dan stroomt. hoe stroomt dat je maar in ploft. Tegelijk erin. 2, 2, 1. Je maar in ploffen. Oh, krijg net. Wauw, maar de frozenbal. Ja. Ik zal nog eens even zien om jou, ik had een hele grote paraplu. Ik zal even zien of ik die ergens bij hem deel zet. Want anders is het wel heel heet zijn de scène, hè? Even wat schaduw creëren. Hebbers, krijg wat. Tja. Ja, zo kan wel. Aan een beetje bijdraaien. Super. Nou, lekker grien mevrouw. Zal ik de hamsterkooi even een keer maken? Nou ja, dan was toen even de oppasmoeder. En dan zal ik alles even eruit halen en een keer meidje. Jongens, dit is je tijdelijke verblijf. En dan wordt dit even lekker skin. Alle keuteltjes eruit, al het spul eruit. En dan zit ik in mijn doekje, alles lekker fris en fruitig. Van wie Erik Famke, even zien. Ah, goeie Famke. Past dit wel? Je moet er een beetje naar achteren. Hey. Of gaan we er foto heen. Beetje naar achteren. Mikers? Zo, probeer eens. Ik hoop net dat het lijkt op, maar zullen we dan eens weg. Beziek je dus even. Het kind krijgt. En dan was het er nou heel diep. Samen uit. Ja, op de beurt. Ja, het moest er even uitstappen. Ja, ja, dit is beter. Het is warm wetter, net koud. Als viel het wetter eerst met de tenen, ja. Oh, nou, dat is al. Ja, nou doe. Plons. Plons. Dit is leuk. Waar is Pieter dan? Let op, ho. Dat ding. Dat gaat Keurig. Waar best? Oh, daar best. Oh, dat is zo schattig. Was een draai. En dan het ding. Nou, Fanny, tot hoor een keer. Doei, Fanny. Welke kant is? Ja, en dan haal je. Nou, zo is Shelter er zin in had. Net mijn voetbalje, dat ken het. Je hebt er een beetje zin in. Als zin in, man. Ja, kijk wat er wel los is. Je doet nou heel niet naar wie. Nou jongen, je mag maar even uit. Ik zal die hak even vullen en dan kan er lekker in. Hallo. Maar, ja, niet waar. Go. Goed zo. Ja, ik zet het hak even vullen. Ik heb hem er weer in. Nou, maar eens even zien. Alles lekker zoeker skin. Kun je wel lekker alles vismaatje. En het roept wel lekker fris, want het maakt net stonken, daar heb je zin in. Maar kun je wel lekker koesen. Nou, als ik dit even leeg en alles weer oproem en dan even stafzogen erover. Dan zeg ik even hoe het boek hier met de jeugd. Oh, lekker. Maak je me lekker een modderpoel? Ja. Oh, jakkie bakkie, getsie, derry. Ah, jakkers. Is dit een modderzwembad? Een zonzwembad? Nou, je mag maar lekker griemen. Heerlijk. Oh, maar naar binnen komen we dan even roepen, want dan maak je hem eerst even skin. Zullen we dat al praten? Mama had altijd een sapje binnen door aan een hand. Oh, dat is ook wel toe. Even een sapje west voetje nog een keer bedoeld. Ja. Zeg dat in die bak dan, die witte bak? Best, dan lees ik het. Maak je hem eerst even skin. Ja. En dat je maar een hele... Ik wil het even mee. Nou, maar even die handen en voeten en een beetje in het zwembad eerst even skin maak je hier, Hilda. Nee, dan maakt tante eerst even dat, want ik wacht je wel even dat tante dat hier. Oh, dan maak ik een wachtje, Hilda. Ken dat? Maak je een bak met skin wet, ik stel de handen en voeten en dan zet ik je hem aan op het eind van de middag even lekker in de douche. Zullen we dat al praten? Ik heb nog even lekker griemen. Dit is even skin, even een sapje maatje. Ik is het erg skin maatje. Ik vind het een goed idee. Oh shit, ik ga hier een top. Ah, wat lief. Dankjewel. Dan niet zonder ja? Oeh, dankjewel. Nou, voetje en een handje even skin en dan kunnen we dan naar binnen. Ja. Ja? Toppie. Heel Maar goed. ja, Super. laat ik hem even doen. Oh, ik ga mijn handen naar hier. Ja. Handjes en de voetjes lekker skin. Oh, dan is het al je zoon in de hoes, hè? Is het een stingen, maar zak je een trek. Mag ik even helpen? Het is beter in stingen hè, om skin te meidje. Dat doe ik Doe echt. dus even stingen. Voetjes er even uit. Moest even stingen. Kom maar. Voetjes erin. Niet waar?
Een voetenbadje heet dit. Voetjes lekker scheren. Nou, en dan dus de handjes nou lekker scheren. Goed zo, meid. Dit kilo is mooi betocht, hè? Dan kun je op het pezenhanddoekje staan en dan kun je hier bij de K3-handdoekjes die helemaal poetsen. Nou, maar Ilda, Lois. Ik ben dan net kleden. Oh. Ik ben achter. Oh ja, dat ken ik. Ja. Super, maar ben je wel lekker skiën. Nou, en de zwempak goed afspelen. En ik heb mijn aanstel in de bleden komt, maar is het zwempak ook wel een beetje zonvrij. Zal ik het water wat al bij een deel zetten? Die maar net. We hebben de kopjes. de kopjes. Mag ik even bekertjes van die pakken? Best, pak een beker. Alsjeblieft, 2 bekertjes, 2 bakjes. Lekker bordje. Hoe wie het op squallen? Eerste dag weer goed hier? En is mijn hele borden? Ja. Wat gaan we doen? Met voetballen. Tuurlijk. Met zomerwater. Leuk man. En op schommels en op fietsjes. Ah, leuk man. Nou, lekker. Ja, het is warm hè? Ja. Mensen even stafzoeken met het hele hardware. Ja, anders weer fris en fruitig. Nou, ik leeuw dat je binnen als we een beetje op rit haast. Ik eens even zien wat de skeer boeten is. Kijk nog wel even het in en de oor. Maar er hindert niks. Ze gaan mooi boeten, dus even een oproemje. Nou jongens, van mij ga ik altijd weer wat skiën. Voort maar afspelen, dat wordt weer niks. Huppatee. Zo. Hier er weer op. Nou, dan mag ik alleen nog even het zwembadje leeg. Die is wel heel vies worden en de handdoek, maar gelukkig is maar liet. Ik kan samen kiepen. Afspelen in de douche, denk ik. Tadaa! Nou, deze maar die is maar even wat droeg. Die is echt zeik en zeik droegeerd. Deze kan nog wel vast in de wask. Die maar een beetje droeg met zijn skin. Nou, de jeugd maakt het hun. De oren zitten lekker in de douche. Die zeg ik 7 minuten plukken. Zeg ik even de televisie zetten. En ja jongens, dan maak ik het toch echt van, joh, dan moet ik heel veel wask opzetten. Wask opvouwen, wask opvouwen. Leuk. Nou ja, wie gaat echt een schitterende dag gewoon heerlijk waar, lekker met wettegriend. Hamsters boaten, hamsterkooi verschijnen in de douche en dus eigenlijk wask opvouwen. Hey, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauwtoen kom heen via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. En naar het chitvlog. Hey hoi.